Surabaya, Surabaya, mijn gedachten zijn altijd bij jou. Waarom moest ik jou verlaten? Eenzaam sta ik voor mijn raam. Grauw is de lucht en als ik zucht, vormen mijn lippen jou. We're in Surabaya now, and we're going to the Indo Club of Surabaya. We're going to meet up with Omi Jan and company, and 7 elderly Indos who definitely need our and your help. And here we are, and the restaurant's name is Restaurant Hari Hari. Hey everybody, as said, we're in Surabaya now, the second largest city of Indonesia, and a lot of Indo people were born here before they went to the Netherlands. This is a place called Hari Hari. It is a traditional Dutch colony house from the Dutch East Indies era, and every time when I'm in Surabaya with my wife, we're always visiting the Indo Club of Surabaya. They're trying to keep our heritage alive, and today we're here because tomorrow we're leaving back to Los Angeles, and we're meeting with a few Indos here in Surabaya. Come on. Let me first introduce you. This is Jan Fernandez. He is the secretary or The Indo Club in the Surabaya. Then over here is Petrus. Hoi. Hallo. Zet hier om weer. This gentleman here is the uncle of Ricky Rosales. Who else? Mr. Wolf has a very Luchu, as we said, he's a comedy. He's a comic. Like this. Stand-up comedian, let's say. Comedian. Ecke. Not you, but your little nephew is Ricky Rizal. Ricky Rosales. So this is the uncle. He's Indo, like all of them. They decided to stay here in Indonesia, in Surabaya, while other of us decided to go to the Netherlands when it was cold. Wij zijn Arek. Surabaya kids. And then we have this gentleman over here. Santo Schuurmans. Schuurmans, very Dutch. He's an Indo. Unfortunately, he doesn't speak Dutch anymore, but there's Indo blood to his face. Over here, this gentleman had a fight with his wife last night. You can see, she really messed him up. But this is Oom siapa? Wim Van der Vermeiden. Wim Vermeiden. He better vermijd his wife. He's gonna go. And this lovely tante is Tante wie? Vicky Versteeg. Tante Vicky Versteeg. Look here at all the names. For those who are wondering, what is it talk about Indos? Well, Indos, we are a mix of European and indigenous Sumatran, Balinese, Maduranese, Sundanese, Manadonese, Javanese here. We're gonna meet all the Indos here and the elderly Indos because we're gonna give them some charity and love. Let's go inside. Hello. This one too. Anton. Ja. Nog steeds hetzelfde. Soms dus, hè? Ze hangen nog. Ja. Ze hangen nog. Wat hangen nog? Wat hangen nog? Geen balletjes hangen nog. Indische humor. Omdat ze hangen nog. Zijn balletjes hangen nog. Hey. Is zijn niet beeldig? Beeldig.
Ben ik beelden? Dag Leicesters! Oom, niet te veel roken. Je gaat dood dadelijk. I just still no smoking. You're gonna die for that. Hoe lang rook je al? He's been smoking all his life and he's still alive and kicking. So what's the secret to stay old and young? Als ik uitschrijf met roken, dan krijg ik dus stress. So says if I stop smoking, you get stressed. So, Hij geeft een mooie filijn, maar toen Maar ik verkoop dat. so guys, if you're watching, he has a beautiful village in Batu Malang. He's selling it. So, inquiries Om Jan hier, hè? In de Surabaya. Beautiful house at the beach. So the reason why we're here, y'all know that we, So Calendar, we have once or twice a year we do a charity event. We call it Charity Pasar Malam or a beneficiary concert at the Indonesian consulate in LA or at the AVO in Anaheim. And with the proceeds, with the funds we get in donations, we go to our first address was the orphanage in Samarang, and now in Surabaya we have the Endo Club of Surabaya. There are 7 elderly people who will get the donations, so it will provide them of nutritions, medications, and other little small things. Again, thank you for those donations and support. And here we are, this beautiful location at Hari Hari in Surabaya. So I'm sitting here with a bunch of elderly Indos. They could be our fathers or grandfathers. And I'm going to start with this gentleman first. What is your name? My name is Bob Ridol. So Bob Wolf. Wolf like a wolf, okay. And you were born in Surabaya? Ik leef in de bergen, is het Pandaan, iets onder Trekkers. So he was born outside of Surabaya? Geboren bedoel je? Born, yeah. Geboren in Surabaya. Surabaya. RKZ. Yeah. RKZ stands for? Ponorogo. So, born and raised in Surabaya. Before or after the war? Before or after the war? Voor de Japanse tijd of na de Japanse tijd? Na. So he was born right after 1950 ben ik geboren. 1950. So 5 years after Indonesia's independence and 1 year after the officially acknowledged independence by the United Nations and of course the Netherlands. He is the proud uncle of our Indo hero in the Netherlands, Ricky Risoles. This is the oom. Ja, ik ben de oom. When is the last time that Jaro came here? Vorig jaar met zijn vrouw, alleen voor een dagje is hij alleen met me, dat is naar Bali toe. Ja. Maar net maar 2 maanden terug Ja. is zijn broertje, Randy, Ben je gekomen? met zijn meisje. Meisje. Ja. Langer gebleven. Of ook Nou, een dagje. Een dagje naar Bali op, een weer. dagje. En dan even die in Surabaya rondje maken. En dan morgen zijn naar Bali. So his both his nephews, Jaro and Randy, they came last year to visit their uncle, and then of course, what is Indonesia without Bali? So for the rest they escaped to Bali. Dank u wel. Ja, goed. Oké, jij ook bedankt. Oom, nama om siapa? Santos en Nampa? Schuurman. Hier een mooi voorbeeld. Santos Schuurmans. Schuurmans is obviously a real Dutch name. Oom lahir di sini? Nee, Surabaya. Di Surabaya. Tahun berapa? Tahun 58. 58. So he was born and raised here in Surabaya. He's an Indo, 3rd generation Indo. Mami dan papi lahir di mana? Mami Kediri. Kediri, ya.
kalau Pati saya nggak tahu lahir di mana. Nah, mami orang Indo dan Orang Jawa, Pati orang Indo. so his father, he doesn't know his father is, but his mom is, or masih hidup? Udah meninggal. Udah meninggal. So his mom passed away, but his mom was Indo dad and Indo mom. So this Indo was born and raised here. Unfortunately, he doesn't speak Dutch. Masih bisa bahasa Belanda? Nggak bisa. Cuma nama kan. Terima kasih Om. Sini masih Pak ya. So I was born and raised over here. Even though he has a Dutch last name, unfortunately he doesn't speak any Dutch. But yeah, he's an Indo. Sorry. Tante Grace, ayo. Ja, Wie bent u? ik ben Chris Krats. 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 Ja. Dat is itu nama Ambon itu, hè? Nee, Duitser. Ja. En mijn vader is een Chinees. Ja. U bent geboren waar? Surabaya. Surabaya. Ja. U bent geboren na de oorlog. 48. Ja, itu. Ja. Maar, ini yang paling penting buat orang Belanda ya. Waarom spreekt u nog goed Nederlands? Omdat ik op een Nederlandse school ben. Het was al Republiek Indonesië, atas 45. Ja. Toch bent u verder naar een Nederlandse school gegaan. Ja, in Zaalbergschool ben ik. In Surabaya. In Surabaya. Habis sekolah itu, wat heeft u toen gedaan na uw middelbare school? Trouwen. Trouwen. Ja. En Apalagi? ik rijd de bus. Wat? Dus u bent een super. Nee, een chauffeur, dat is niet. Dat is de bus van mijn vader. Uw vader. Dat was uw Chinese vader. Ja. Ja. En ik heb 12 jaar gereden. En met de bus. Ja, Surabaya, Banyuwangi. Itu bus umum itu. Express, malam. Express. Dus malam. Hebat banget itu. Ja. Ja. Dus u bent door al de jaren heen, heb je gewoon Nederlands gesproken. Ja, mijn moeder en vader spreken ook Nederlands. Dus Tijdens het nieuwe bewind Indonesië gewoon gewoon Nederlands. Nederlands. Ja. Heel mooi. En mijn zus zit in Holland. In Nederland. Waar in In Nederland? Zwolle. Zwolle. Ja. Mooie vraag is het. Waarom heeft uw zus besloten om naar Nederland te gaan en niet bij uw ouders en u hier in Surabaya te blijven? Ik zou hier blijven. Kalau saya lah di sini, Nee. kenapa saya harus pindah ke Belanda? Is beter in Holland. Nah, tapi u tetap Ja. di sini. Kenapa? Wij eigenlijk ook, maar omdat mijn moeder getrouwd is met een Chinese. Ja. Hij is WNI, dus moeten we allemaal naar WNI zijn. Dus- Wij zijn eigenlijk WNA. Maar u heeft dus de Indonesische Ja. geaccepteerd. Ja. Oké. Ja. U heeft de mogelijkheid gekregen. Ja. Kalau mau tinggal di sini, boleh, tapi harus terima warga Indonesia. Ja. Tapi kalau nggak pentak di sini, silakan boleh pergi ke Belanda. Eigenlijk wel. Maar uw ouders hebben gekozen hier te blijven. Ja. Heeft u spijt dat u hier bent gebleven? Jawel. Toch spijt? Ja. Kenapa? Is beter in Holland. U lebih suka dingin atau panas? Nee. Niet over het weer. Maar De als sociale je- mogelijkheden? Ja. Als je oud bent, is Ja. beter in het buitenland. Ja. Want hier, als je oud bent, moet je toch werken. Hoe oud je maar bent. Ya, Beb, Moeilijk. ini tante bilang, aku pengen mau pensiun di sini ya, 8 tahun Ya. lagi ya. Tapi tante bilang lebih bagus kalau tua di luar negeri. Maar nou doen ze dat. Ze hebben pensioen van Holland en ze wonen in Indonesië nou. Dapat kan? Dat is beter. Nah, itu dia. Precies Lilis Jan. Ja. Lilis itu. Precies zo. Dank u wel. Dit Ja. wou ik horen. Ja. Karena ada nog gemixte antwoorden. Ja. Ada yang bilang kita harus keluar Indonesia, tapi orang tua saya juga tetap di sini sampai tahun 65. Barusan mami bilang, oke, buat future saya, punya anak mau pindah ke Belanda. Tapi als mijn vader, hij zou hier blijven.
omdat het hier veel leuker is. Ja, En tempo- leuk is het leuk, maar Ja. voor de economie is het niet leuk. Ja, maar als u nu ziet, 79 jaar verder, lihat aja Indonesia maju banget. Ja kan, dat Indonesia maju kan. Zo. Ja. Het verschil tussen 45 en nu, Ja, maju, maar als je oud bent, je moet doorwerken hier. klopt. Heeft u dan tot hoe oud heeft u gewerkt dan, als ik mag vragen? Ja, ik werk. Ja, ik Nog werk steeds? toch weer. Nee, nou niet. Niet meer, toch? Nou Ja. niet. Want ik ben al oud. Maar jong van hart, ik heb altijd gewerkt bij mijn ouders. bij die ouders, ja. Want Dat ik is- rijd ook de bus. Ik ben directeur van 200 bussen. Ja, heb het banget. Ja, Echt, ja. heel mooi. En ik kan alles zelf doen. Ik ben zelfstandig. Ja. Ik Di heb mana ook- aja bisa cari perempuan yang zelfstandig. Moeilijk hier. U bisa jalan pakai stick shift, handgezakeld, manueel? U bisa. Alles kan ik. Nou, zie, Ik kan alles. zie, tante bisa. Ik kan ook alles goed maken. Zelf goed maken. Technisch. Dat heb ik technisch, dat Ja. heb ik van mijn vader geleerd. Heel mooi. Mijn vader is erg hard. Dank u wel tante voor dit. Ja. Dank u wel tante Grace. Graag gedaan. Ja. Nah, kemudian kami bisa bahasa Belanda karena orang tua kami ya usianya kelahiran tahun 23, 22 sehingga otomatis itu sekolah mereka masih sekolahnya zaman Belanda ya. Bahasa itu diturunkan ke kami anak-anaknya. Jadi kami bisa bahasa Belanda karena praktek di rumah. Ja, het huis geleerd. Jadi mijn ouders spreken Nederlands tegen de kinderen, dus automatisch. Nog steeds. Ja, Dulu. mijn moeder is 7 jaar geleden Ja. overleden. Hè? Dus we kennen de taal van huis. Thuis, ja. Van huis, Maar ja. op school heeft u gewoon de Nee, Indonesische school. Ik heb geen Hollandse school Gevolgd, ja. gevolgd. Dus alleen het praktijk. Ja. Maar de pluspunt is, ik heb ooit bij de ABN AMRO voor 12 jaar gewerkt. In Surabaya? En, ja, in Ja. Surabaya. En later 12 jaar bij de Nederlandse consulaat. Dus dat haalt op met Nederlands. Ja. Ja? Dus soms was Nederlands niet vereist, jadi bahasa Belanda tidak diharuskan. Ja. Tetapi bahasa Inggris. Tetapi karena saya bisa bahasa Belanda itu merupakan plus point. Ketika saya melamar, kayaknya mendapatkan prioritas karena Betul, ya. zaman tahun 90-an itu kan jarang sudah ya untuk generasi yang lebih muda itu bisa bahasa Belanda. Ja. Nah itu keuntungannya kami punya orang tua yang bahasa Belanda. Sehingga kami ya kita masih berkomunikasi dengan ada kakak satu juga di Belanda yang masih kita masih bisa memelihara bahasa Belanda ya. Dus uw familie woont ook in Nederland. U heeft nog familie in Nederland. Veel families. Veel- Veel families van moederskant. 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 Waarom hebben uw ouders besloten om niet naar Nederland te gaan? Jawel, eigenlijk in 1960 of 61 Ja. ya, ketika semua sudah pergi ke Belanda, Ja. ya orang bilang papa saya ketinggalan sepur. Jadi dia mau juga, tetapi karena papa saya ambtenaar, jadi pegawai negeri ya. Ja. Dia dulu kerja di Bea Cukai. Jadi dia antara iya dan tidak untuk pergi ke sana. Dus uw vader heeft bij de Belastingdienst gewerkt? Bij de douane. Douane, oké, ja. Ya, bij de douane. Jadi karena dia takut ketahuan kalau mau ke sana kan. Waktu itu kan ada apa? Irian Barat. Ja, klopt. Ja. Itu apa namanya? Irian Barat Westi ya. Jadi kan jadi sorotan. Tadi takut bapak saya untuk terus terang untuk ke sana Naar ya. Nederland te gaan, ja. Tapi yang kakak-kakak mama saya sebelum tahun 60 sudah di sana semua. Nah, jadi ketika mijn vader request Heeft een aanvraag ingediend om naar Nederland te gaan. Ja. Hij was te laat 2 dagen. Zoals nog een andere dame hier. Dus Twee de dagen daftar hebben ze te laat ingevuld of ingebracht. Ja. Dus ze hebben letterlijk en figuurlijk de boot gemist. Ja. Ja, de boot gemist en ook ja, Nederland is deadline. Ja. Je kan niet meer zeggen, nou ja, 1 dag, 2 dagen, Ja. kan nog niet. Nee, kan niet. Te laat is te laat. Te laat, ja. Toch? Een paar keren heeft mijn vader nog geprobeerd, maar ja, oké. Ja. Dus wij geloven dat God wil ons hier in blijven, Indonesië ja. hebben. Nou. Dus, Heeft u als Indo zijnde altijd
toch, ondanks het Indonesië geworden is, Ja. nog altijd thuis gevoeld hier? Ja, natuurlijk, hè, omdat wij niet naar Nederland konden. Dus ja, dat is onze plaats is hier. Ja. Mijn broer was in 78 naar Nederland. Eigenlijk met vakantie. Ja. En toen heeft mijn tante, dus een zus van mijn moeder, heeft hem aangehouden. Toen is hij daar gebleven. Ja. Ja. Waktu itu masih gampang ya, Ja, untuk in tinggal. 78 is een familie van mij van Jakarta, Amanopunyo, ook voorgoed van Jakarta naar Zutphen zijn ze verhuisd. Ja. Ja. Mijn broer was naar Veldhoven. Dicht bij mij, Eindhoven. Ja. Oh, Eindhoven, Ja, ja. maar En in Eindhoven, Veldhoven, Rotterdam, Amsterdam zijn veel families van ons. Leuk, ja. Dus, Bent u al terug naar uw families gaan geweest op vakantie? ja, ik was Oké, ook zo. bij Oké. daar geweest. En we hebben, ja, de ouders zijn al overleden. Ja. Ja. Ouders zijn al overleden, ze kwamen vaak hier bij ons thuis. Ja. Maar de kinderen, ja, de jonge generaties, we hebben al weinig contact met elkaar. Ja. Dus maar, ja, je kan zeggen, we hebben, ja, we kunnen niet zeggen dat we Hollanders zijn of we zijn merah putih. Ja. We zijn Indonesiërs. Ja. Mooi, ja. Maar u heeft nooit eigenlijk vijandigheid ondervonden van de... Ja. Dat ben ik blij om te horen, Ja. zodat de mensen in Nederland ook horen. De Indo's die besloten hebben om hier te blijven, Ja. zijn toch altijd met open armen of toch altijd met veel liefde. Oh ja, Toch ja, wel. ja. We zijn altijd nog, ik bedoel, ja, wij houden van ons land, Ja. hè. Ja, dus zoals toen wij nog klein waren, als wij de history moeten uit het hoofd leren, Ja. ja, belajar untuk ulangan di sekolah, dan gaan we toch hafal keras-keras, ja. Ja, nog één vraagje ook, hè. U bent naar een Indonesische school geweest, SMA, SMP, of SMP, SMA. Vanaf lagere school door. Lagere school door tot SMA, ja. Ja. In Surabaya. Wat weet u nog van de geschiedenislessen? Heeft het Indonesisch onderwijs de leerlingen destijds uitgelegd dat Indonesië 350 jaar geleden onderdrukt door de Nederlandse kolonisatie? Of Ja. is dat tempo dulu, daar hebben ze het niet meer over gehad en een beetje maar? Oh nee. De history blijft, ja. Dus wij worden nog steeds ingeprent dat wij 350 jaren onder de Nederlanders waren. Ja. En ja, dus ja, volgens mijn moeder soms als we gaan leren, dan soms zei mijn moeder, hey, nee, dat is niet waar. Jullie worden de omgekeerde geleerd. Dus Ja. mijn moeder zei, maar omdat zij altijd in de stad hebben gewoond. In Surabaya, ja. Dus misschien voelen ze niet de... Vijandigheid? Of voelen zij niet wat andere steden gevoeld hebben? Ja, ze voelen niet misschien de moeilijkheden wat de anderen in de kleine steden, Ja. kleine dorpen hebben gevoeld. Ja. Want ze hebben altijd in de grote stad Surabaya gewoond. Dus volgens ons, wat wij denken over de Nederlanders, ja, wij zien geen lelijke dingen, Ja. maar daar zit toch iets negatiefs. Als we een kolonie is van een andere Wereldmacht of land, ja. ja, dan moet er wel altijd wel iets negatiefs gebeuren tussen de ingezetenen van, Ja. van het land. Ja. Maar ja, of wij dat, of de mensen dat vroeger de oude tijd voelen of niet, dat hangt van ervan af waar ze wonen Ja. en waar hun werkkring en waar ze grootgebracht zijn. Ja. Dus mijn vader, mijn opa waren van de douane. Dus ze hebben altijd een groep, Ja. een mooie werkkring of vriendschap. Omstandig, ja. Omstandigheden. November 1945, Ja. Surabaya. Aha. Ja. Hoe hebben jullie dat ondervonden? Want er was hier een oorlog eigenlijk. Ja. Hebben jullie zich toch angstig gevoeld als niet-Indonesiërs, als Indo's? Of toch heeft u niet veel van gemerkt, laat ik zo zeggen? Ja, ik ben in 1955 geboren. Uw familie bedoel ik, hè? Ja, 55, ja. ja. Mijn moeder waren altijd hier in Indonesië. Ja. Mijn vader was wel geïnterneerd in een kamp in Ambarawa. Ja. Tijdens de Japanners, hè, Ja. tijdens de Japanners. Dus maar als ik naar hun verhalen hoor, hebben ze toch ook niet zo erg moeilijk Ja. vroeger, ja, in Surabaya. Weer Mijn omdat het weer een ouders. grote stad is. Omdat Ja. ze in een grote stad. Laatste vraag is,
u als Indo zijnde, leg uit aan de Nederlandse kijkers, waarom is het dat een Ambon, Manado en Papua als Nederland voetbal speelt, waarom zijn ze altijd pro-Hub Holland Hub? Leg dat uit, waarom die sfeer, is het een vorm van trotsheid of van ik zie dat niet gebeuren met de Blanda's als Indonesië badminton speelt of als Indonesië dat de Blanda's gaan supporten AYO Indonesië. Waarom is dat nog zo hier in Indonesië? Ja, misschien door de 350 jaar dat Nederland hier in Indonesië was. En ja, misschien hoe of het hebben ze misschien overal geen heel lelijke ervaring met de Nederlanders. Dus toch een beetje trotsheid is er nog altijd. Ja, er is altijd nog een trotsheid. Maar ook omdat er veel familieleden in Nederland wonen. Dus de band tussen de kinderen en de generatie, jonge generatie, met de Nederlanders blijft. Ja. Dus daarom, ja, volgens mij is er geen haat. Ja. Is er geen haat. Dus als ze denken, wat gebeurd is gebeurd, kijk vooruit, maju. Maju terus. Dank je wel, dank je wel. Oké, dank je wel. Dus, dit is heel belangrijk, zodat de mensen het ook kunnen begrijpen. Hè? Dus u twee beiden is een voorbeeld gewoon, hè? Dat jullie niet het land zijn uitgeschopt, maar gewoon de nieuwe regering heeft de mogelijkheid gegeven aan de mensen die hier of die destijds in Nederlands-Indië geboren zijn. Wilt u naar Nederland gaan, dat is geen probleem, u bent vrij te gaan, maar wilt u in uw geboorteland blijven, geen probleem, maar dan moet u wel zich integreren en het Indonesische staatsburgerschap aanvragen. En dat heeft uw vader ook gedaan. Heeft dat gedaan. En hij wordt TNI en hij bleef met zijn naam. TNI, wat, ik weet de afkorting, wat vertel tegen de mensen? TNI is Tentara Nasional Indonesia. Dat is de landmacht eigenlijk, hè? Ja. Tentara Nasional Indonesia. Dan heb je de zeemacht, de landmacht en de luchtmacht. Ja. In de tijd. Maar vroeger heb je de luchtmacht niet. Dus je hebt alleen maar de landmacht en de zeemacht. En dan, mijn oude heer is overgegaan naar de landmacht, naar de landmacht, omdat hij technisch scholing had in Bandung, in ITB Bandung. Hij is bij de Seni landmacht. En dan voor een paar, 2 jaar ongeveer, en dan trekt hij terug. Hij vraagt zijn pensioen en hij is weer teruggegaan naar de Bangkatin-maatschappij. Burger en het burgerleven, ja. Inderdaad. Ik ben de enige zoon. Ja. Mijn moeder is een Soedanees, 100%. Maar zij is een onderwijzeres in de Nederlandse taal. Dus ze spreekt vloeiend haar Nederlands. Nou, zij is nog Soedanees, 100% Soedanees. Dus ik heb die Nederlandse taal thuis geleerd, uit huis geleerd. Heeft uw moeder destijds ook in Nederlands-Indië ook op de lagere scholen lessen gegeven aan Indische en Nederlandse kinderen? Of toen was zij nog te jong om les te geven? Nee, in die tijd, zij werkte in Pengalengan. Pengalengan is een Zuid-West-Java, Bandung. Bij een ondernemer. Bij een Nederlandse ondernemer. En na de Tweede Wereldoorlog, is ze getrouwd met mijn vader. Ja. En dus u opgroeiende, je bent 45 geboren, opgroeiende in het nieuwe Indonesië. U heeft totaal geen last gehad van... Nee, helemaal niet. En in mijn jonge jaren ben ik bij de KKO. KKO staat voor? KKO is dat is het korpscommando van de marine, dat is de mariniers nou. In Indonesië? Ja, Indonesische mariniers. In Surabaya. Ja. En mijn vader, hij brengt mij naar Surabaya. Hij zegt niks, hij brengt mij naar Surabaya, naar Gubeng. Nou is dat de mall. Grand City Mall. Vroeger is het marine kazerne. Hij brengt mij daar, hij doet me daar. Zo, beter dan hier word ik marinier. Nou, vandaar ben ik in Surabaya. Gebleven, ja. Gebleven, ja. Is goed. Blij om het te horen, dus het is gewoon, jullie zijn gewoon hier grootgebracht en helemaal geen last gehad. Geen last. Ja, misschien heeft Eddie meer last, want hij is blank in die tijd. Ik ben zwart. Ik spreek Soedanees, ik spreek Javanees, en ik spreek ook Nederlands. Ja. Dus in die tijd geen probleem voor mij. Ja. Ook bij de marine, ze vragen allemaal, Anton,
Anton Eikema is mijn naam. Ze kunnen geen... Moeilijk om de naam Eikema te noemen. Ja. Dus ze brengen Pa Anton saja. Dus iedereen weet precies, ja, mijn naam is Anton Eikema en ik verwissel mijn naam Ja. niet. Dus u bent gewoon naar Indonesische school gegaan, SMP, SMA, dat heeft u dan gedaan. En destijds gewoon in het Maleis en gewoon, Ja, ja. het Maleis, ja. Ja. De Nederlandse taal hebben we thuis geleerd, uit Ja. huis geleerd. Ja. Moeder en vader spreken door Nederlands. Hè. Ja. Tot nu toe spreek ik nog wel. Ik spreek, ik lees en ik begrijp nog Ja. de Nederlandse taal. En uw vrouw is ook een Soedanese of een Nee, mijn Nederlandse? vrouw is zij is ook een Indo. Haar moeder is Pistorius, maar haar vader is een Javaan. En 100% Javaan, ook militair. Ja. Mijn schoonvader is een kolonel bij de landmacht. Heeft hij destijds ook gevochten tegen de Blanda's? Ja, Ja. hij heeft gevochten tegen de Blanda's en hij is verliefd op een Indisch meisje in Ja. Klaten. Ja. Mijn schoonmoeder is van Klaten. Ja. Ja. En dan zijn ze getrouwd en hij is tijni geworden en gepensioneerd ook als een tijni. Ja. Alba is al overleden nog. Maar mijn schoonmoeder is in Indië, in Indo. Ja. Zij is Pistorius. Maar mijn vrouw is later geboren. Ja. Zij is geboren in 48. Ja, 48. Ja. Dus ze begrijpt de Nederlandse taal, maar ze En spreekt het spreekt, ja. uit. Ja. Dat is- I know your name, but what is your name? Yes. My name is Henry Agustinus Van Kempen, Van Kempen. and I was born in Surabaya in 1975, and I stay in Surabaya now. As my father is half Dutch, my grandfather is Dutch. I think my grandfather is half also, because my grandmother is actually from Surabaya also, but from the ancestor until now, I'm still using the family name Van Kempen because my grandfather, my grandfather, my grandfather, and my father and me still using the name, Van family Kempen. name Van Kempen. And your mom is Indo-Blanda? My mom is from Manado. Manado. Yeah. Like my mother. Good. You have siblings, brothers or sisters? Yes, I have 3 sisters and 6 brothers. Big We family. are a big family. Yeah. So you are an Indo-Manado then, Yeah. from Kempen. Ever been back to Manado? You go very often back to Manado? Never been. Never been. Yeah. I go abroad in the whole world, but never been to Manado. You to Ambon? Yeah, have to. Yeah. Must be. Maybe next year we go to Manado somewhere. Because Ambon and Manado, those are the two cities who basically are considered to be so Blanda, so Dutch, you know? I mean, yeah. That is, yeah. You said something beautiful during our lunch about speaking Dutch and you're a third generation Indo, basically like me. So you grew up under President Suharto. And then tell me something about that, because that's very interesting, because I didn't know that and most people even, but share this with us. Yeah, It will not be held actually against you. this is the like not a critic, yeah, but based on my experience with my father and me, and my family also, my father is briefly using name Van Kempen, so he was strength, yeah. So he always told to me that you are half Dutch and Indonesia, and your ancestor is from Holland, so you have to use the name Van Kempen. Even though at that time, my father told me that maybe it's not allowed to using the family name in Dutch version, yeah. But my father still using it. But until now, I feel that it is good for using the name Van Kempen until now. Yeah. It is good for us that is our ancestor, our name, that we have to hold the tradition. Yeah. Tradition and the spirit, and then we can enjoy the community. And I think in the whole world, yeah,
Because if I using name Van Kempen in the business, in the communication with customers, sometimes we meet our family also. Even though in America, when I write name Van Kempen, sometimes the customer said, you have my family. That is one of my experience that, yeah, it is nice that we have to use the name, our family name. What is did your father fight with the canal? Yeah. Yes. Yes. Your father? Or your opa? My grandfather, yes. Did. What is the Manadonese name from the Van Kempen, basically? The name, Nicolas, I think, yeah. From Manado is Nicolas, yeah. In Holland is Van Kempen. So my father's name is Henry Nicolas Pasiola Van Kempen. So Nicolas is from Manado. Yeah. Van Kempen is from Dutch. Got it, yeah. So on your Indonesian passport, it says also Van Kempen. Van Kempen also. Yeah. That's why I can go to Holland and Germany. When I came to German, the immigration officer gave me stamp and he said, "Welcome home." That's proud for me. Got it, got it. Thank you for sharing with this. Yeah. Thank you very much. Why did I have to leave you? I stand alone in front of my window, grace the sky, and when I sigh, my lips form your name. Surabaya, Surabaya, with your sea and your sky so blue. Surabaya, Surabaya, my thoughts are always with you. I will never forget you again. I dream of you every night. Then I hear again, just like old times. Game